from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. Welkom bij weer een nieuwe dag in de zomer van ZVL. We zijn vandaag aanbeland in Sint-Jan Steen. We gaan het daar hebben over een aantal activiteiten die hier worden georganiseerd. Onder andere de kermiskoers. Daar gaan we het over hebben met Jos, Magnus en Regie Bun. Het was dit jaar wel een bijzondere, geloof ik, hè? Het was een hele bijzondere. Het was die dag 35 graden. Dat was een speciaal hitteplan. De gemeente had 's morgens overleg. We moesten allerlei aanpassingen en toevoegingen doen aan de koers. Er moest voor extra ijs gezorgd worden. Er moest een coolpack zijn, EHBO. Koers is later begonnen en ingekort. Dus het was een hele bijzondere editie dit jaar. Hij zal in ieder geval altijd doorgaan. Hij is doorgegaan en gelukkig zonder allerlei problemen verlopen. Ja. Kijk, en hoe was dat voor jou? Was dat weer een nieuwe ervaring? Vooral een warme ervaring. Met 35 graden toen jij eigenlijk zou moeten starten was best warm. Maar een voordeel is dus dan ook dorstig weer. Dus dat is weer goed voor de horeca. Op zich is het allemaal niet al goed opgelost en is toch de kermiskoers gewoon door kunnen halen. Hier op Sint-Jan Steen wordt ook heel veel georganiseerd voor de oudere inwoners. Daar gaan we het over hebben met Marie-Louise Verhagen. We zijn met 6 gastvrouwen en onze soos die heet De Derde Jeugd. Ja, wat een leuke naam. Die naam die hebben we maar verzonnen toen we 25 jaar geleden zijn we begonnen. Dus we doen dit 25 jaar en de mensen die komen en die gaan tevreden naar huis en dan zijn wij ook tevreden. Na die 25 jaar willen we met z'n zessen toch nog doorgaan, want we hebben allemaal nog een beetje energie over. Kijk, en zo houden we Sint-Jan Steen lekker levendig. Dat denk ik ook. Wij doen ons best en de mensen zijn tevreden, dus dan is het goed, vind ik. Hier op Sint-Jan Steen wordt er natuurlijk ook heel veel georganiseerd voor mensen. En mensen doen ook zelf, steken de handen uit de mouwen. Marlou de Jonge is er daar één van. Jij zit bij de keramiekvereniging hier, hè? Ik zit bij de keramiekgroep 15+1 in de Warande. 15+1, dat gaat om het origineel aantal leden, geloof ik, hè? Dat is het origineel aantal leden. Er zijn 15 dames en 1 meneer. Kijk. En jij hebt hier ook een werk meegebracht. Wat zie ik hier? Ik heb een Steense rad gemaakt. Die zit op de stenen en de skyline van Sint-Jan Steen zit er ook bij. Ja, dat is ter ere van het aantal jaren bestaan? 800-jarig bestaan van Sint-Jan Steen. En dan maken we iets van toepassen wat er van toepassing is. Ben je er een beetje blij mee met het eindresultaat? Heel blij. Ook hier op Sint-Jan Steen is het weer tijd voor een lesje topografie. Dat gaan we vandaag met Goderik doen. Kan jij Sint-Jan Steen aanwijzen op deze kaart? Het meeste hier. Ja, dat is echt Hulst. Maar je moet iets naar beneden. Iets lager. Ja, precies. Nou, helemaal goed. En dan morgen zijn wij in Zuiddorpen. Kun je dat ook aanwijzen? Dat ligt hier volgens mij. Zo, in één keer zonder twijfel. Een beetje kijken, nee, ja. Nee, knap hoor. Dus dat is helemaal goed gegaan. Ja, de uitzending hier vanuit Sint-Jan Steen zit er alweer op. Wat vond je ervan? Ik vond het heel leutig. Lekkere koffie bij de mannen van de Holy Spirit hier uit de kerk. Toppie! Je had je eigen kokosmacronen gebakken. Nou, helemaal top. Morgen gaan wij er natuurlijk ook weer gewoon over doen vanuit Zuiddorpen dan. Dat kun je ook weer volgen tussen 9 en 12 live op de radio. En s'avonds om 6 uur op tv. Graag tot dan.